Ja, dat doe ik nog. Hier onder de beulen. Wat ben je aan het doen? Wij knippen nou ja, de 4 ridden voor de Champions League wedstrijd hebben ze nu. En met wij 4 ridden leveren. En dan kunnen de kandidaten die kunnen maar beoordelen nou ja, wat de beste zijn. En die zetten ze maar op taal. En dan moeten ze later het mondeling van nou ja, wat ze ervan vinden. En als ze het goed hebben, dan kunnen ze kampioen worden. Je bent de kaai om te opknappen. Wij maken er wat moois van. Ja, wij proberen hier toch met 4 leuke beesten te komen. En nou ja, we willen zelf ook een beetje ons eigen bedrijf een beetje promoten. Waar binnen de 2 kappers bij die? Ik heb wat oude veteraan uit Kouwen. En die man die ben in de fut en Lolke Groenhoven die had altijd bij Altenburg op een kraan zitten te haaien. En nou ja, Claire, dat is mijn oude buurman, die had wel wat tijd door. En als ik wat tijd te min had, dan wil hij mij wel eens even helpen. En Pieter Jong, en die had vroeger ik boer geweest en die had keeperstal in hand en die is ik nou ja, uit het werk. En die had mij nou ja, die had hem tijd. De snaren rauw. Halstrouw, ja. Even proberen. Als het kan, dan we het naar rennen. En ik naar wasje, dus we hebben het allemaal een drukke dag om, nou ja, om snel de kleer van te wijzen. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Jon, wat onder controle? Move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it. Het strijdplan gaat helemaal mis. Move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Als hij er hier wat net zin in. Oh. Kan die het halster ik wel om? Ziet ze, wat hier er mis? Ik denk dat ze de mooiste in de kop hebben. Dit is, nee, ze gebeurt het gelukkig net zo vaak, want dit komt al. Want ze moeten sneeuwen, moeten ze rustig rennen. Ze moeten rustig rennen en de eerste meter is gewoon knap, maar ja, even buiten en het waait wat. En zoals jullie liepen draaien voor de werk en gek in de kop. Maar dit is net een goede generale. Dit is een, maar die hoed ik net goed, hoor. De generale hoed ik net zo goed. Dus, nee, sneeuwen komt alles goed. Goeie. Goedemorgen. Wat ben jou aan van? Wachten op een vrouw. Aha. Want we moeten al wat eten halen, hè. Dus, en dan maar wachten. Het heeft me via de kaartboot. Dus je zit hier mooi in de auto. Nou, maar wat rijden. Een radiootje aan. Aan ze nou een pilsje erbij. Je hebt goed op een regel al, ja. Dat mag je wel opleggen. Dat ben ik wend. Zo. Dat. Ik heb vroeger altijd onder de mensen gewerkt, dus... Maar nou heb je de vrouwenwerk.
mij wel prikken en ik doe niks. Nee, dat, maar ja, toch maar, je maakt toch wat. Ik kan het bij een trainer, dus dan maak ik iedere keer een steekje. Oké. Maar ja, dan geeft het nog. Dus je moet er rustig aan dan. Ik maak het rustig aan, man, want als ik wat krijg een operatie, kan ik het net meer doen. Oké. Dat is gebeurd. Dus ik sta met één voet buiten en ik sta met één voet erin. Maar ja, je kan er wel over zitten te zeuren en zagrijnig doen. Helpt ik niet, ja. Doe maar net zo lang wat dat is het best. Dus je maakt je er nou maar het beste van. Nou, de dokter zei, doe maar mooie dingen. En zei van, het kan zo gebeurd worden. Nou, ik zei dan een rappetje wel. Ja, ik zette dat erover in. Ik ben 73, dus ik heb de mooiste tegenaan. En altijd een mooi leven hoor. Nou ja, nou ik wel, maar net op deze manier. Van Monica bezongen door circuskusters naar West-India. Nou, misschien nou iets te vrolijk. Ja, dan maar even, Heel